Het lot van de gutto, de kieviet en de steltloper ligt in handen van een instelling waar u misschien niet zo snel aan zou denken, namelijk de kerk. In totaal hebben kerken namelijk 30.000 hectare landbouwgrond in hun bezit en daar kun je veel meer mee doen voor de weidevogels dan nu gebeurt. De vogelbescherming en de christelijke natuurorganisatie Arocha roepen kerken daarom vandaag in Trouw op de weidevogels te redden. En wij gaan erover praten met Embert Messeling, directeur van Arocha, en Siep van Lingen, kerkrentmeester in Friesland. Welkom, heren. Goedenavond. Allereerst, de kerk is dus in het bezit van 30.000 hectare grond. Embert, hoe komen ze er eigenlijk aan? Groot grondbezitter, hè, zou je kunnen zeggen. Dat is aan de kerk geschonken via legaten. Dus als mensen overleden en ze hadden gronden, dan lieten ze die na aan de kerk. En dat is heel wat geworden in de loop van de jaren. Ja, je zegt ook, je praat in de verleden tijd. Dat gebeurt tegenwoordig niet zoveel meer. Nou, dan kijk ik een beetje naar meneer Van Lingen. Ik weet dat niet zo goed. Nee, meneer Van Lingen? Het bezit is zo lang geleden ontstaan, dat zou ik ook niet kunnen terughalen. U krijgt tegenwoordig niet meer veldjes toegewezen. Nee. Maar u bent dus kerkrentmeester in Friesland. Hoeveel grond heeft uw kerk? Nou, ik ben kerkrentmeester in de gemeente, hervormde gemeente Reduzum Idaat Vriends. Is in Friesland, is toch? In Friesland, in het midden van Friesland. En wij hebben zo'n 225 hectare. Ja. Deels in erfpacht en deels in reguliere pacht. En dat zijn pachtcontracten die al heel lang bestaan. Dus een snelle rekensom leert dat het ongeveer 450 voetbalvelden zijn. En nou zegt u, meneer Messeling, samen met de vogelbescherming, die kerken als eigenlijk grootgrondbezitters, die moeten de weidevogel redden. Nou, die zouden een handje kunnen helpen. Laten we zeggen, als je kijkt naar het natuurbeleid in Nederland, naar de problemen die we hebben, dan is het landbouwgebied en de weilanden, dat is wel echt een buikpijndossier. Daar gaat het erg mis. Waar krijg je buikpijn van dan? Ik krijg buikpijn van grutto's. Dat waren er ooit 120.000 in onze weilanden. Het zijn nu nog 30.000. De achteruitgang gaat verder door. Dat wordt echt een zeldzame vogel. Dat hebben we al gezien bij vogels als kempaan en watersnip. De kieviet gaat nu achteruit. Dus het wordt stil en kaal in onze weilanden. Daar maak ik me grote zorgen over. Ja. En wat kan de kerk dan doen? Als ik me dan realiseer dat kerken best veel grond hebben, dan denk ik, hey, 1 in 1 is 2. Er zijn mooie manieren om anders te boeren, om anders te beheren. Daar zou een kerk misschien ook wel willen nadenken. Ja, want meneer Van Lingen, de boeren die pachten van u dat land. Ja. Dus ja, daar heeft u invloed op. Ja, maar het is niet zoals meneer Hermelink zegt dat wij zelf boeren. Ik ga de koeien niet verwijderen en in de stal brengen en melken en dergelijke. Nee, maar dus, eigenaar van de grond. Ik ben eigenaar. Ik spreek namens de eigenaar van de grond, de pachter. En we hebben een overeenkomst met de agrariërs. En die zijn voor 26 jaar vastgelegd. En dat verandert dus heel weinig. Er zijn ook contracten die zijn nog veel ouder. Daar kun je niet eens inbreuk op maken. Daar kun je dus heel weinig aan doen. Maar wat ik bij ons zie, is dat heel veel boeren bij ons ook dat probleem zien van de weidevogels, die steeds maar in mindere aantallen in de weilanden zijn. En u zelf als kerkelijke gemeente misschien ook wel. En ik weet niet hoe u beleeft, maar voor mij is wat er gebeurt met het land en met natuur heeft veel te maken met alles waar ik in geloof. Precies. Als christen is me dat veel waard, dat we daar goed voor zorgen. Dat zult u met mij eens. Ja. Trouw is er ook achter ons adres gekomen dat wij lid zijn van de Groene Kerken. Kijk. 5 jaar geleden waren we de eerste in Friesland die daar zich bij aangesloten hebben. Veel groene stromen en dergelijke. Dus het heeft eigenlijk altijd al intrinsiek onze aandacht. Ja. Maar is de weidevogel ooit onderwerp van gesprek geweest binnen het college van kerkrentmeesters? Wij hebben het er wel eens over van wat kunnen we doen? En dan moeten we helaas constateren dat we niet zoveel kunnen doen. En wij willen Messeling namelijk niet ingrijpen in de bedrijfsvoering van de agrariër. En die contracten lopen al 26 jaar. Daar kun je niet veel aan veranderen, Embert Messeling. Nee, dus ik realiseer me dat het aan de ene kant een kwestie is die op lange termijn misschien veranderd kan worden. Tegelijk denk ik, misschien is er toch wel iets meer mogelijk dan u zo zegt. Nou, stel nou dat er boeren zijn die bij u grond pachten en die welwillend zijn, die zeggen, ik zou het wel eens over een andere boeg willen gooien. Kunnen ze dan bij u aankloppen en zeggen, kunnen we samen optrekken? Dat hebben ze al gedaan bij ons. Kijk. Maar dan is de eerste vraag van, hebben jullie nog meer grond? Want dan kan ik op een biologische manier mijn bedrijf gaan voeren. En dan moet u het antwoord schuldig blijven. En dan moet ik schuldig zeggen, want iedereen wil graag grond hebben. Ja. En er is gewoon te weinig. De vraag is heel groot. Aan de andere kant is het ook zo. We hebben ook pachters die wel degelijk aandacht hebben voor de weidevogel en ook de mogelijkheden binnen hun areaal opzoeken om
om de hoekjes die wat moeilijk te bewerken zijn, om daar gewoon het gras wat langer te laten staan en pas later te maaien. Ja. Dus op die manier zijn we wel zoveel mogelijk bezig, maar wij kunnen niet meer dan voorwaarden stellen. Nee, ik heb het gevoel dat Embert nog wel een ideetje heeft. Nou, het is mooi om te horen dat er dingen gebeuren. Deze actie van Vogelbescherming in Arosja is er ook op gericht om eerst maar eens een beeld te krijgen, want wij weten het niet. Wij weten niet wat kerken met hun grond doen, hoe ze daarover nadenken en wat ze graag zouden willen. Nee. Nou, ik hoor u in zekere zin wel zeggen, ik zou best willen, maar de praktijk is weer barstig. Ja. Dat is ongeveer uw verhaal. Dan denk ik, misschien moet ik toch eens praten, want ik denk altijd, waar een wil is, is een weg. Misschien is er toch wel iets meer mogelijk. Ik ken voorbeelden van boeren die, zonder dat ze heel veel op hun financiële inkomsten hoeven in te teren, het echt over een andere boeg hebben gegooid. Dat sterker nog, boeren kunnen heel goed zelf iets doen aan die fotovoltaïkestand, zonder dat het hun bedrijfsvoering nou direct beïnvloedt. Ze kunnen bijvoorbeeld in het voorjaar of in de winter al een groot stuk van hun weilanden onder water gaan zetten. Maar zegt u niet iets te makkelijk, de boeren kunnen dat doen? Zegt u, ja, wat zou kunt u er zelf doen als kerk ook niet nou, een motiverende of een faciliterende rol in kunnen spelen? Ja, zeker. We hebben contacten met de vogelwacht in het dorp. Dat is een actieve groep die voortdurend dus de nestbeschermers plaatst om die weidevogels te beschermen, in samenwerking met de boeren. Maar nog even, meneer Verlinge, u gaat dus niet zeggen, leuk dat contract loopt er, maar als u nu wilt blijven pachten, dan moet u gewoon de hele bedrijfsvoering anders gaan doen, nee, beste dat, boeren. Dat kunnen we zeker niet. Je kunt wel rekenen of proberen hun op een andere gedachte te brengen. Of een beetje geld extra geven, of minder pachtvragen? Nee, we kunnen niet geld gaan geven. Daarom willen we graag dat de vogelwacht daar een leidende rol, een stimulerende rol in gaat spelen. Ja. Maar u gaat wel verder samen praten, Emmet Messelink? Ja, het lijkt mij goed. We kunnen wachten tot die 26 jaar voorbij is. Misschien dat er dan nieuwe kansen liggen, maar iets nee, in mij zegt, de nood is veel te hoog daarvoor. Dat er voor die tijd wel wat moet gebeuren, ja, want het zeker is wel bar en boos. Ja. Ik wens u daarbij veel goeds.